Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Gevaarlijke dieren zitten, juf Roos. Gevaarlijke dieren? In mijn molentje? Ik zag namelijk dat boer Klaas een hele grote kooi heeft gebouwd. Och, ja, die kooi, Gijs. Die is zo ontzettend groot. En ik denk dat daar wel drie leeuwen in passen. Gijs, die kooi die is niet voor leeuwen. Die is bedoeld om zijn schapen bij elkaar te houden. Nou, dat denk ik niet hoor. Ik denk dat die voor de leeuwen is. En die leeuwen die zouden hier wel eens in dit molentje verstopt kunnen zitten. Gijs, er zitten echt geen leeuwen in mijn molentje. Sorry. Echt niet? Echt niet. Maar Gijs, je kan toch alsnog met je verrekijker op pad gaan? Je zult zien dat er hele mooie dieren te vinden zijn. Ja, dat is een goed idee, juf Roos. Ik ga meteen. Oh, ja, maar Gijs, wacht. Je kan toch niet zo op pad gaan in deze kleren? Die vallen hartstikke op. Dan zien de dieren je meteen en dan schrikken ze en dan rennen ze weg. Ja, oké, maar juf Roos, wat moet ik dan aan? Je zou je bijvoorbeeld kunnen omkleden. Wat dacht je van je bruine jas? Dan ga je zo achter een boom staan en dan ziet niemand je. Ja, ik weet het. Gijs. Tadaa, kijk eens, juf Roos. Ik ben een echte Indiaan geworden. Een echte Indiaan, juf Roos. En nu kan ik heel voorzichtig door de bossen sluipen. Wauw, wat zie je er mooi uit. Gaan jullie mee op zoek naar de dieren in het bos? Wauw. Juf Roos. Kijk, daar. Ik zag twee beren broodjes smeren. Oh, het was een wonder. Het was een wonder boven wonder. Dat die beren smeren konden. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Ik stond. Dat die peren smeren konden. Gijs en ik hebben heel veel dieren gezien. Willen jullie nog meer spannende dieren zien? Ja,
Ga dan snel op zoek en zing het liedje nog een keer met ons mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Gijs, wat heb je gedaan? Wat ben je vies? Het was echt zo leuk vandaag, Juf Roos. Ik mocht boer Klaas helpen op de boerderij. En toen mocht ik koeien melken. En ik mocht op de trekker rijden. En ik mocht zelfs de paarden eten geven. Oh, wat aardig van jou, Gijs, om boer Klaas te helpen. Ja. Want weet je, paarden moeten elke dag verzorgd worden. Ja. Oh, Gijs, nou, kijk nou toch. Oh. Wist je, Juf Roos, boer Klaas die heeft 7 paarden. 1, 2, 3, 4 grote en 1, 2, 3 kleine. Dat is 7. Ja. En die grote die waren het mooist, hè? Juf Roos die hadden zulke dikke poten. Oh, Gijs, wat goed. Ja. Maar paarden hebben geen poten, die hebben benen, zoals wij. Echt waar? Ja. Wow. Weet je wat ik nog wel een keer zou willen doen, Juf Roos? Nou. De hele dag paard rijden. Dan ga ik op het paard naar school en ga ik op het paard naar voetbal. Ga ik op het paard op bezoek naar tante Beb en oma Kees. En dan ga ik op het paard naar zwemles en ga ik op bezoek bij jou op het paard. Ja, vroeger had iedereen een eigen paard. Toen waren er nog geen fietsen en auto's. Iedereen op het paard? Ja, dat was in de tijd van de ridders en jonkvrouwen. Ridders? Mm-hmm. Ja, ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs? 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 Hé, Gijs! Tadaa! Kijk eens, Juf Roos. Ik ben een echte ridder. Wauw, een echte ridder. Een echte ridder, mevrouw. En nu rijd ik de hele dag op mijn paard. En ik red allemaal mensen met mijn zwaard. Wauw, zullen wij dan maar eens een eindje gaan rijden? Gaan jullie mee? Ik geloof dat ik nog wel een leuk liedje ken over paardrijden. Zingen jullie mee? Dag, jonkvrouw Roos. Wilt u achterop? Dan gaan wij een stukje rijden. Nou, graag, ridder. Hop, hop, hop. Paardje in galop. Over hekken, sloten, henen. Maar voorzichtig, breek geen benen. Hop, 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 hop. Paardje in galop. Hop, hop, ho, paardje eet geen stro. Zal het paardje haver kopen, dat het in galop kan lopen. Hop, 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 ho, paardje eet geen stro. Hop, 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 paardje in galop. Over hekken, sloten heen.
hop, hop, prr, paardje in galop. Oh, ik vond paardrijden vind ik echt het leukste wat er is, juffrouw. Dat was leuk, hè, Gijs? Mm-hmm. Zouden jullie ook wel eens ridder of jongvrouw willen zijn? Zing het liedje dan nog een keer mee. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Dag. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Wat heb jij meegenomen? Oh, juf Roos, ik heb echt een groots avontuur beleefd. Wat heb je beleefd dan, Gijs? Nou, kom op. Ik ben hartstikke nieuwsgierig. Gisteravond, hè, was ik bij opa Jacob op zolder. Ja. En dan vond ik achter een luik deze schatkaart. En op deze schatkaart staat precies waar de schat begraven is. En toen ben ik bij volle maan, om klokslag 12 uur, ben ik naar buiten gegaan. Naar de dijk. Lopen, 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 lopen. En daar was de vuurtoren. En ik precies 5 stappen van de vuurtoren begon ik te graven. Graven, juffrouw. Graven, graven, graven. Totdat ik 10 meter diep was. En toen vond ik deze schatkist, juf Roos. Wauw. Gijs. Ik kan gewoon bijna niet geloven dat je deze schatkist hebt ontdekt. Ik kan het ook bijna niet geloven, maar het is echt waar, juf Roos. Zullen wij eens kijken wat erin zit? Ja. Wow. Wow. Kijk. Een echte kroon. Ja, en allemaal munten, juf Roos, moet je zien. Kijk, wauw, wow. Kettingen. Oh. Wow, een echte haak, juf Roos. Oh, van wie zou dit allemaal geweest zijn? Ja, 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 ja. Gijs, Gijs, wat ga je doen? Gijs? Gijs? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte piraat geworden. Wauw, een echte piraat. Een echte piraat, juf Roos. Ik bevaar met mijn piratenschip de 7 zeeën. En ik beleef de meest grootse avonturen. Wauw. Maar een echte piraat heeft ook altijd een trouwe papegaai. Gaan jullie mee naar het piratenschip? Ik ken nog een leuk liedje over een papegaai. Zingen jullie mee? Dag, juf Roos. Wat vind je van mijn papegaai? Het lijkt wel of hij slaapt. Zullen we hem iets te eten geven? Dan wordt hij misschien wakker. Papegaaitje, leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Ik heb mijn eten opgegeten en mijn drinken laten staan. Papegaaitje, leef je nog? Iadea. Ja, meneer, ik ben er nog. Iadea. Ik heb mijn appel opgegeten en mijn peertje laten staan. Iadea. Poef.
Papagaantje, leef je nog? Ia, dea. Ja, meneer, ik ben er nog. Ia, dea. Poef. Juffrouw, ik vond het echt een fantastisch avontuur. Ja, hé, Gijs. Hebben jullie ook wel eens een schatkaart gevonden? Zing het liedje nog een keer mee en misschien vind je wel een echte schat. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Juf Roos. Gijs! Jij mag mij niet meer zo laten schrikken. Nee, dat mag inderdaad niet. Sorry, juf Roos. Hey, waar ben jij naartoe geweest? Ik ben naar de dierentuin geweest. En dat was echt zo ontzettend gaaf, juf Roos. Gijs. En kijk eens, een echte plattegrond van de dierentuin. Wauw, echt? Een echte. Kijk. En dat is dus heel erg handig, hè? Want dan weet je dus precies waar alle dieren wonen en hoe je moet lopen. Kijk, als je binnenkomt, kom je eerst bij de krokodillen. Dan ga je naar rechts en naar de leeuwen, dan zijn de tijgers. Naar links kangaroes. En dan verder links de pinguïns. Pinguïns. Ja. Wat heb jij veel dieren gezien, Gijs? Ja, dat klopt. Ja. Zo. Ja. Maar er zijn toch nog veel meer dieren op de wereld. Ja, natuurlijk, Gijs. Maar die passen toch niet allemaal in de dierentuin? Nee, dat past nooit, nee. Maar waar wonen die dan? Nou, die leven in het wild. In het wild? Ja, Gijs. In het bos of in het oerwoud. Wist jij dat een oerwoud eigenlijk ook een soort bos is, maar dan heel groot? En heel ver weg in Afrika of in Zuid-Amerika? En dat staat vol met tropische planten en wilde dieren. Tropische planten en wilde dieren? Wow, in Afrika of Amerika... Gijs? Gijs, wat ga je doen? Gijs? Hey, Gijs, wat doe je daar? Gijs? Hoppa, kijk eens, juffrouw Roos, ik ben een echte ranger geworden. Wauw, een echte ranger. Een echte ranger, juffrouw Roos. En ik beschaam het oerwoud. En met mijn verkijker hou ik alle planten en dieren heel goed in de gaten. Zullen we de dieren dan maar gaan zoeken? Natuurlijk. Gaan jullie ook mee? Kom. Moet heel zachtjes doen, je roos. Anders jagen we de wilde dieren weg. Guck mal, dat zijn de olifanten. Oh, wat gaaf, Ranger Gijs. Oh, ik weet nog wel een leuk liedje over een olifantje. Zingen jullie mee? Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Anders raak je de weg nog kwijt en dan heb je straks nog spijt. Olifantje in het bos, laat je mama toch niet los. Olifantje in de zee, ga je nog eens met mij mee? Spetter, spatter, spetter, spat, en dan word je lekker.
Willen jullie ook een echte ranger zijn? Net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van Juf Roos. Hey, juf Roos. Hoe gaat het? Goed. Hoe gaat het met jou? Ja, wel goed. Oké. Okay. Heb je daar iets? Nee. Wat loop je dan gek? Ja, ja. Gijs, wat heb je daar? Niks. Gijs, laat nou even zien. Wat is dat? Oké. Poesje. Ja. Hey, hoe heet hij? Ja, dat weet ik ook niet, juf Roos. Ik kwam hem tegen. Hij stond op de stoep helemaal alleen. Heel erg hard aan het miauwen was hij. Miauw, miauw, miauw. En ik dacht, oh, dat poesje die heeft beren trek. Toen heb ik hem meegenomen. En ik dacht, misschien heeft juf Roos wel brood of koekjes. Brood of koekjes? Ja. Nee, Gijs. Katjes eten geen brood of koekjes. Die drinken poesemelk. Melk? Oh, maar ik heb in mijn koelkast nog wel wat nee, melk. Nee, Gijs, dat hoeft niet. Nee, wist je dat alle dieren hun eigen eten hebben? Kippen eten graan, honden eten brokjes en kleine poesjes drinken water of speciale poezemelk. Oh, misschien hebben ze dat wel op de boerderij. Op de boerderij? Ja. Ja. Gijs, wat ga je doen? Gijs, wat gaat Gijs nou doen, poes? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte boer geworden. Wauw, een echte boer? Een echte boer, juf Roos. Ik woon op de boerderij en daar heb ik een heleboel dieren. Ja, elke ochtend sta ik ontzettend vroeg op om voor al die beestjes te zorgen. Die zijn bij mij in goede hand. Dus ik zou zeggen, kom maar hier met het mooie beestje. Dan zorg ik er wel voor. Ja, dankjewel. Komt helemaal goed, hoor. Komt helemaal goed. Zo. Nou, wat zeg je ervan, boer Gijs? Zullen we dan maar naar de boerderij? Ja. En jullie? Gaan jullie mee? Ah, mooi, juf Roos. Ik wou net de dieren eten geven. Het is namelijk voedertijd. En ze zullen wel een tiegelijke trek hebben. Oh, dat is leuk om te doen, boer Gijs. Oh, ik weet nog een heel leuk liedje over dieren. Zingen jullie mee? Poesje mouw, kom eens gauw. Ik heb lekkere melk voor jou. En voor mij rijst de brei. Oh, wat heerlijk smullen. Hondje blaf, waf, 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 blijf jij van mijn lekkers af. Deze koek is van mij en voor jou is er ook wat bij. Kipje tok, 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 kom eens in mijn kippenhok. Leg voor mij een lekker ei, oh wat heerlijk smullen wij. Mm-hmm.
Oh, wat heerlijk smullen erbij. Echt mooi, hè, juffrouw, dat het poesje bij de boer kan blijven. Ja, hè, Gijs. Ja. Nu heeft hij een heel mooi huisje. Gaan jullie ook wel eens naar de boerderij? Zing dit liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag! Dat was weer een mooi verhaal van juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag! Jongens, allemaal zwaaien. Tot de volgende keer. Juf Roos en haar kinderen zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe schooldag. Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Ben jij ook zo nieuwsgierig? Ga dan maar lekker zitten voor een mooi verhaal van juf Roos. Juf Roos, kun je... Ja? Kun je de deur even open doen? Ja, natuurlijk. Oh, wat heb jij meegenomen? Mag ik aan u voorstellen mijn nieuwe vissen? Wauw! Oh. Mooi zijn ze, hè? Ja. Ik heb ze van mijn opa gekregen. Hebben ze al een naam? Mm-hmm. Ja, kijk, die kleine daar, die heet Roos. En die grote is Gijs. Hallo, vis Roos en vis Gijs. Wat leuk jullie te ontmoeten. Ik zou wel een vis willen zijn, juf Roos. De hele dag zwemmen, constant koprollen maken onder water. Oh. Zullen wij onder water gaan wonen, juf Roos? Dat gaat toch helemaal niet, Gijs? Wij zijn toch geen vissen? Nee, maar ik kan echt wel echt superlang onder water blijven. Hè? Ik kan echt wel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 seconden onder water blijven, hoor. Maar vissen kunnen veel langer onder water blijven, Gijs. Want die kunnen onder water ademen. Oh. Met hun kieuwen, die zitten hier. Oh, yeah. En ze hebben speciale ogen waarmee ze onder water kunnen kijken. Wat? En ze hebben geen armen zoals wij, maar vinnen. En daar kunnen ze heel snel mee zwemmen. Onder water ademen? Mm-hmm. En vinnen om mee te zwemmen? Ja! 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 Oh ja! Gijs? Gijs! Wat ga je doen? Gijs? Kijk eens, juf Roos, ik ben een echte duiker geworden! Wauw, een echte duiker! Een echte duiker, juf Roos. Kijk, met deze flippers kan ik heel goed zwemmen. En met deze fles hier kan ik onder water ademen. En met deze bril kan ik onder water kijken. Okidoki, juf Roos, ik ben er helemaal klaar voor. Zullen we dan maar gaan duiken? Duiken, Gijs? Gaan jullie mee naar het water? Kom. Wauw! Kijk, juf Roos. Daar zwemt een moedervis met haar kleine visjes. Pas op dat je niet nat wordt, juf Roos. Ik ken nog wel een leuk liedje over kleine visjes. Zingen jullie mee? Drie kleine visjes die zwommen naar de zee. Moeder zei ik ga niet mee. Ik blijf lekker in die oude boerensloot. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub. Want in de zee zwemmen haaien en die bijten je blub, blub. Blubbedieblub, blub, blub, blubbedieblub. 1,
en die zijn heel groot. Blup, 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 blubberi, blup, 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 blubberi. Vind jij zwemmen ook zo leuk, net als Gijs? Zing het liedje dan nog een keer. Dag allemaal, tot de volgende keer. Dag. Dat was weer een mooi verhaal van Juf Roos. Kijken jullie de volgende keer weer? Dag, dag. Allemaal zwaaien.